Een hele goeie, het is maandag 20 april. Dit is Bient. Miljoen, zo'n 100 mensen komen om bij een bootramp. En nu is politici maar ze spullen hoe bed, bad en ballen. Politiek analist Riek Ozinga, die griest ervan. Ja, Cleopatra broekt het al voor haar jonge hoed, maar hunning kan ook het medicijnwezen. Het zijn hooikoorts. Imker Germ Koopmans die luidt uit hoe. En journalisten Tialde Hogeveen gaan op ziek naar verhalen uit Tjensfamkes in het land van Downton Abbey. I can't just stand here following orders for the rest of my life. Surely servants are human beings too. Yes, preferably only on their days off. Ja, populaire serie in heel het Nederlandse shirt. Maar seren ze echt er in Engeland sadel op die Tjensfamkes? Je zoekt eigenlijk in die serie een verschoning inderdaad van die oude vrouw, hè, Maggie Smith, die zeger op deel en de nieuwe generatie ging er eigenlijk al oors mee om. Ja, daar is dat best kijk waarom. Ja. Om een parallel te zoeken tussen de Tjensfamkes hier in Nederland, West- en Boekenskruunest en daar in Engeland. Nou, daar waren de foto's van, prachtig. Want het kabinet zit op springen. PvdA en VVD die lezen al dagen over de vraag of uitprocedeerde asielziekers nog bed, bad en ballen krijgen maaien. En de irritatie de roer in de rest van het land wordt heel iets grutter. Riek Ozinga, de bestuurskundige, ik PvdA-lid. Maar vooral u is politiek analist en Justus Krust op Facebook een stukje van nou, het is wel clear. Het is echt een gruwel wat er gebeurt. Zo'n 100 mensen sterren en hier gaan ze knokken door stritten. Waar kan dat wel, die frustratie? Nou, een beetje omdat het contrast heel groot is. Ik zat vandaag nog wat terug te bladeren en vond een stuk van 15 jaar geleden, waarbij we ook al in het nieuws van die tragische gebeurtenissen zagen. En en dan zijn we in Nederland aan het discussiëren over de opvang voor mensen die terug moeten naar waar ze vandaan komen. En dat je die een fatsoensminimum geeft. Dat je daar überhaupt over discussieert, daar knalde ik gisteren bijna van uit elkaar. Ja. Is dat als PvdA? Ja, ook. Ik bedoel, ik voel me heel erg sociaaldemocraat. In zulke gevallen voel ik mij echt wat minder Partij van de Arbeid lid. Ondanks dat ik ook wel weet dat ze daar proberen er het beste uit te halen. Ik denk alleen, ja, over sommige dingen mag je best compromisloos zijn. En dat gevoel had ik gisteren heel sterk. Ja. Dat komt aanstaan wel even op baar. Hoe het nog zit tussen de VVD en PvdA. Er is net de enige die ervan griest dat het nou zo gaat. Dus even nog een paar reacties. Jongens en meisjes uit het kabinet. Er zitten nou echt een paar hele goede dingen aan te komen met onze economie. Laat je niet leiden door emoties. Het Binnenhof moet maar doen wat het Binnenhof wil doen. Iedere dag hier nog over onderhandelen maakt Nederland volstrekt belachelijk. Ja, dat wie Hans de Boer van VNO-NCW, burgemeester van Den Haag, Josias van Aartsen en Pechtold als laatste. Wat zei het dat er zo'n discussie, zoveel reuring komt nou gewoon landelijk eigenlijk? Nou, volgens mij is sowieso veel verbazing over het feit dat je hier überhaupt zo lang over discussieert. Daarnaast, ik denk dat de Boer dat ook heel terecht zegt. Kijk, dit kabinet, ondanks dat het bij de verkiezingen nog niet heel erg daarvoor beloond werd, heeft wel een aantal grote hervormingen neergezet. Waar dit land ook echt jarenlang al aan het zuchten was. En dan ga je in de beeldvorming, ze zullen er uiteindelijk wel uitkomen is mijn verwachting. Maar dan ga je in de beeldvorming iets zo ontzettend opspelen. Terwijl, volgens mij dat de discussie niet eens waard is. Dan moet je gewoon goed regelen. Maar hoe is die in het zien? Hoe is dat nog even voor u schetsen? Nou ja, in het regeerakkoord hebben ze allebei afgesproken dat het asielsysteem zoals we dat in Nederland kennen, dat streng en rechtvaardig moet zijn. En dat het systeem, hoe moeilijk misschien ook, sluitend moet zijn. Maar ja, met name dat laatste is het in Nederland al jaren niet. En daar gaat de discussie over. En dus als mensen uitgeprocedeerd zijn, dat betekent dat niet dat ze gelijk al de volgende dag teruggaan naar waar ze ook vandaan kwamen. En dat er een tijd is waarin terugkeer wordt voorbereid. Nou, in die periode, daar gaat de discussie over, zegt de Partij van de Arbeid, bed, bad en brood. Goed zorgen, dat zeggen overigens met name niet alleen Partij van de Arbeid-leden, maar met name gemeenten, burgemeesters, die dagelijks geconfronteerd worden met deze situatie in hun gemeenschap. En de VVD die zegt, als we nou weer toegeven op de Partij van de Arbeid in deze discussie, wat we ook al eerder hebben gedaan bij onder andere. strafbaarstelling van illegaliteit.
dan zou dat een soort politiek gezichtsverlies betekenen. Ja, ik denk dan vooral politiek gezichtsverlies. Het gaat om hele kwetsbare mensen. En natuurlijk moet je dat systeem goed regelen. Maar zolang ze hier zijn, zorg je goed voor elkaar. Maar hoe kan het nou zo lang worden? Want ik bedoel, als ze echt heel erg in de oeren kosteren, Ja. nou, dat is op een gegeven moment, dan klapt het wel. Maar Ja. dat is dus kennelijk in de VVD ook een heel soort... Ja, als ik mijn emotie wat Misnomer wegduw, hoe lastig ook in dit dossier, moet ik eerlijk zeggen hoor, is dat ik wel denk, kijk, we hebben nu een week deze discussie. Maar ja, deze discussie loopt eigenlijk al zo lang als het aantreden van het kabinet. En daarvoor trouwens ook al. Iedereen is misschien vergeten, maar zelfs Wouter Bos kwam nog aardig hard in de clash met de VVD toen hij de eerste variant van het generaal pardon op tafel legde. Dus die discussie loopt al heel erg lang. En dit is een zoveelste oprisping, zou je kunnen zeggen, van de discussie daarover. Maar ik denk tegelijkertijd, als je ziet hoeveel tragedie je aan de grenzen van ons eigen continent hebt. Hoe durf je dan nog te discussiëren over zorg voor elkaar? Iedereen is erover eens dat die wetgeving goed uitgevoerd moet worden. Maar zolang ze hier zijn, zorg er goed voor. Maar de VVD is die zeggen, nou dat willen wij net, want anders dan is het inderdaad een gezichtsverlies. Daar is ik dan wel wat voor te zeggen. Ja, kijk, de andere kant van het verhaal is natuurlijk ook, en daar zit de VVD denk ik ook terecht op, is dat systeem is inderdaad niet sluitend. Nou, voor zover je dat überhaupt al sluitend kunt krijgen, is de werkelijkheid ook dat sommige mensen ontzettend lang in dit land zijn en in een situatie van onduidelijkheid zitten. Dus geen duidelijkheid hebben over mag je hier blijven of niet. Ja, en daar moet je ook hard aan werken, dat je die termijn van aankomst in Nederland en duidelijkheid over een verblijf al dan niet, dat je die verkort. Ook dat is medemenselijk hoor, want het is niet alleen zo dat de VVD hier nou de boeman is en de Partij van de Arbeid niet. Maar ja, dat is de lijn die de VVD kiest. Even als laatste vraag, klapt het? Wat denk je? Ja, ik denk niet dat het klapt. Als het klapt, dan zou ik het, mijn hart zou zeggen, oké, op zo'n dossier mag je best compromisloos zijn. Aan de andere kant denk ik ook van ja, ik denk dat Hans de Boer in dat stukje wat je net liet zien ook wel gelijk heeft. De economie begint weer op stoom te komen. Er zitten ook in Nederland heel veel mensen op werk te wachten. Als we nu weer verkiezingen krijgen, dan staat dat ook voor een groot deel weer op pauze. En dat zou voor de PvdA dit heel goed wezen. Nee, klap. Nee, dat zou voor de Partij van de Arbeid ook niet goed zijn. Maar ik denk nogmaals, je zit niet alleen in de politiek voor politiek gewin. Ja, soms moet je ook gewoon vasthouden aan waar je in gelooft. Oké. Hartelijk dank voor de analyse. Nou, we houden het in de gaten wat er gebeurt. Ja. We willen wel op een heer te houden. In het journaal vanzelf zitten er bovenop de journalisten daar. Ja, het lijkt het een trend te worden op het platteland. Dwarpen die het heft in eigen hand nemen omdat heel iets meer voorzienings verdwijnen. En aansjuggen we hoe ze dat doen in Woens. Ja, niet mooi is als de maait die het doet, ik weer heerlijk lekker naar Boetentaag, de bjemmen die het green worden. De meeste van u die zorgen er de hele winter naar uit, maar van mensen met heerkoorts breekt er weer een zwieren tiert on. Nou, gelukkig is er een oplossing, want uit onderzoek blijkt dat alle dagen een lepeltje hunning helpt zijn heerkoorts. Nou, Imke Germ Kopens, die weet er van alles al. Want gebeurt het wel eens dat er bij mensen bij jou komen en zeggen nou, ik mat dat die hunning voor jou, want anders dan red ik het net? Dat is een keer wat gebeurd. En die mensen die hingen bij een homeopathisch arts geweest. En die moesten 4 soorten hunning hebben. Nou, en toevallig op dat moment hiek het, want ik hiek mij iets hunning, ik zeemerhunning, later zeemerhunning en ik hiek gewoon van de jest. Die mensen hebben alle soorten hunning gaan ze mij krijgen. En ik hoop dat het helpt. Ja, je weet het net zeker? Ik ken geen garantie. Nou, onderzoek zei dat het het onderzoek zei maar het onderzoek is alweer te oud, want de Chinezen en Egyptenaren die broeken het al. En het oorblok, dat wie voor hen, wie dat apitherapie, dat wie gewoon... Ja, apitherapie staat voor? Apitherapie, dat staat dus voor de geneeskunde uit de bijenhouderij. En ze broeken dus bijenstekken. De bijengif, dat wordt gebruikt in de geneeskunde. Je had de propolis. Ik weet niet of dat sartacien is. Maar dat is dus de kithaars wat ze van een bjemmen halen. Dat is antiseptisch. Als wij bij het winter hebben en er rekt een moes in bijenkast. En die wordt deerstutsen. Dan kan die bijen, die moes er net uitslepen. Maar ze pakken hem al heel in een propolis. En er gebeurt niks mee. Die moes die vergeet ik net. Nee. Dus een heel soort krijft zit er in dus hunning. Er zit een heel proteïne. En dit heeft dus met de kraaien maar dat het moet wel plaatselijke hunning wezen, leuk hè? Het moet wel uit de buurt komen, toch? Ja, had je dat wordt er beweerd. Maar de mensen die dus last hebben van hooikoorts, dat zijn wienbestowers. Dat zijn die soorten die met de wien meegebracht worden. Dat zijn bjerken en aansten het gas. Maar op die producten, daar vliegen uw bijen over, krijg net. Oh. Uw bijen die vliegen op bloemen, waar het stommel vast zit, wat ze eruit halen kunnen.
Nou, Dus dat wordt net mijn naam, door de wien. Zullen we eens even zien hoe jouw werk hier daar in Oudkerk? Dat is wel mooi om even te zien. Dat kan. Gaan we daar. Zo. Hier lijkt dus weer een laag stoommool. En hier is het sluitenbrood en Gruttel Arvenal. Dus die ben ontsluitend daar. Ik zal even zien hoe dit lijkt, dat dit nog wel je voer is dan. Oh, dit is een stoom. Dit is helemaal een stoommoorraam. Zo. Ja, maar hier is echt even om het stoommool en dat zit je dus hier zo boven omheen. Ja, dat is het voer voor de larven. Ik zie dus, die zit gewoon even te drinken en te eten. En er is een paar dus die maar dit spul warm houden. Dus daarom zitten ze dus ook al hier op die ramen. Het is gewoon het spul warm houden. En we kunnen het ook net te lang doen, want dan wordt het haast te koud. En dat mag net. Die bak die moet nou eigenlijk weer even dicht. Ja, je doet het al eerst zonder pak on, maar helemaal geen beschermde kleren. En dan krijg je dit, Oudkerkster hunning. Dat is Oudkerkster hunning. Ja. Dat is hunning, dat had die bijen die bij me thuis op het heem stonden, die had dat hellen. Ja. En dan neem ik dat Oudkerkster hunning en dat rent als een trein. En hoe werkt het dan? Als je denkt, nou, dan heeft ze 2 dochters, hè? Ook maar hooikoorts of heerkoorts. Ja, en astma. Wat zullen ze dan doen matten? Nou, ik denk dat ze 4 maanden van tevoren, voordat het seizoen begint, dat ze dan al beginnen met of hunning te eten of de pollen. Het stoommool, dat vangen. Mag ik eens even? Dat stoommool, dat kunnen wij dus opvangen. En Dit is stoommool? Dat is stoommool, ja. Dat zijn dus die korreltjes die erbij verzamelen van de bloemen af. Dus 4 man, dus ergens in oktober, in oktober, november beginnen het eten alle dagen. Zou dat wezen? Nou, mijn schoonouders hebben dit op de boerderij ook altijd staan. Juist om die reden. Er zijn heel wat mensen die inderdaad geloven dat je daar heel veel baat bij hebt. En, het is ook nog hartstikke lekker trouwens. Ja. Maar jouw man heeft toch een lepeltje alle dagen? Ja, die man die had er dus echt bordlijst van. En die had dus een grote pot stoommool gekregen. Normaal dan wordt het droegen en je kunt in een winkel kopen. Dan wordt het vriesdroeg en weet ik wat al. Die poppenkast hakt net. Ik smiet het in de vriezer en die man die krijgt een pot en die doet het in lietse porties. Gaat in de vriezer en dan moet er een broodje gaan. Nou, dat is een halve kiersbroodje, deze is al genoeg. Oké, en dat werkt het ook voor hem, zei hij? Hij zei dat het er baat bij. Ja, jou door het nog net zat te zeggen. Maar je hebt ook een kast bij je en die kun je erop zetten. Zullen we even zien? Ja, want daar heb ik een filmpje van maken. Hoe kast, dat werkt. Die kent ervoor. Daar zitten dus al die gaatjes in. Ja, nou, dat hebben we in een beeld. Zullen we het even zien? Ja, want dat hebben we opname. Dat is hartstikke mooi. Zo, dan komt deze kast. Die komt ervoor. En dan dit ruster. Daar kunnen ze dus zelf wel door. Maar als de stoommelonenpoortjes hebben, kunnen ze net door die gaatjes. En dan valt dat eraf. En er zit een stuk gaas onder en dan valt het in het bakje. En zo, dan ga je gewoon door die bak omheen. Dan kun je er vrij trots lenen. En als die dagen hast van die proef, dan leest hem zakje en dan doet hem even dicht. Ja, nou, helder. Helder verhaal. Dat is wel opmerkelijk dat ze het opvangen kunnen. Maar had je nou zeggen naar dit onderzoek, hè? En dat wordt heel vaak zo, ja, kwakzalverij, homeopathie, keert leeuwen. Wat door jou te zeggen, het werkt en broek het? Ik doe net eens zeggen dat het werkt. Nee, want ik mij dat net zeggen, want dan krijg ik een hele medische wereld om me. Plus Bayer en co. Bayer? Ja, dat is die pillenman. Want voor hen het oorstblok, daar weet net. Daar waar dit wordt een heel grote broek. En de propolis, en bijengif, en de pollen. En een heel grote dingen uit de hunning waren broekt. Ze gaan nou uitvoeren dat in een bijenmager, daar zit dus een melkzuurbacterie die de MRSA-bacterie ompast. Dat is een bacterie die ze je net krijgen in een ziekenhuis, terwijl er in een bijenmager een middel besteedt om dat ding aan te pakken. Dus ik denk net dat we het laatste onderzoek naar hoorn gaan. Oké, dus je vermoedt een soort van complot van de grote kräften op medicijnmerk. Geen complot, maar je weet hier hoe het is met de homeopathie en de vestige wetenschap. Okay, nou, mensen keer bij Odel komen voor de Oudkerkste hunning. Die dank in ieder geval voor u te lezen. Dank u wel. Ja, je zegt het heel iets meer. Het warten die zelfs de touwtjes in handen nemen en van alles regelen. Vooral omdat heel iets meer faciliteiten verdwijnen op het platteland. Ek woens komt maar een initiatief en het dorp wil in eigen beheer hier wenten bouwen.
Wat verdwijnt er net uit de dwarpen? De squalm, winkels die te dwarren sluiten. Wien het eerst de bankkantoren die teruggenen, nou verdwien ik de pinautomaten. Zwarg wordt hield iets minder op het platteland en zelfs ik wenningcorporaties loeken haar waarom. Maar daar werd zaken verdwijnen, ontstaan ik weer nieuwe initiatieven. In Woen stapt wenningcorporatie Elkien uit het dorp. En toen zijn we heel erg boos geworden. En vervolgens hebben een paar mensen tegen elkaar gezegd, boos zijn is verkeerde energie. Hoeveel hierwenten telt Woens op dit moment? 6. Oier Elkien wenningen. En Assen, geen Elkien meer. Geen Elkien en dan willen wij eigenlijk 8 bouwen. Deze oude hierwenten slopen, zelfs nieuwe bouwen, maar een eigen corporatie en flexibele wenten. Afhankelijk van wie erin gaat wonen, begin je met als starters. Dan kan je met een kleinere woning toe. Krijg je een kind en je wil er blijven wonen, dan kan er heel gemakkelijk iets bij aangebouwd worden. Dus het zijn... Een soort bouwpakket? Ja, het is een soort bouwpakket. Wij binnen een experiment, ja, waarin ik inderdaad helemaal voorop, zowel wat de corporatiemachine inhoud betreft, als mooi de bouw van de woningen, het technische aspect. In de nieuwe tijd nieuw nadenken over woningen. En stel je voor dat over 20 jaar de woningen hier niet te verhuren zijn, dan moet je ze eigenlijk zo kunnen oppakken en weer ergens anders neerzetten waar ze wel te verhuren zijn of verkocht kunnen worden. En dan kies het ik nog goedkoper. Wij hebben geen overheid. Wij zijn Prodeo. Nou ja, de directie van Elkien moet ik betalen worden, dus hoe wij hebben geen directie te betalen. We hebben lang dat grote kantoor net. Administratie en resultaten en business en alles wat in Mageer hingt. Ja, dat doen wij Prodeo. Er ontstaat een tekort aan betaalbare huurwoningen. Er ontstaat een groot tekort aan huurwoningen die geschikt zijn voor ouderen. Dus wij denken dat als we met dat soort onderdelen rekening houden, dat we dan met een beperkt aantal woningen weinig risico lopen. Kosten van dit project €1 miljoen. En waar moet dat betaal je? De provincie, de gemeente, maar ik de eigen inwoners. De intentieverklarings bin al bin. Vraag is of dit de toekomst is voor de dwarpen. Zelfs organiseren. Het is met een blik op de toekomst toch weer terugvallen op een aantal oude structuren. Want de coöperaties bestaan al verschrikkelijk lang. De eerste melkfabrieken zijn coöperaties van boeren geweest. Na de simmer moeten de eerste hierwenten al deelzet weer op de vrije kavel. De nijbouw hier zal, als alles goed komt met yield, uit 2 jaar uiteenzetten. Mooi dwarpke, weet je zijn. Mooi plan, hè? Nou ja, dat hebben ze dan maar weer. Ja, het is een hit op de Nederlandse televisie Downton Abbey. In de serie zorgen we het leven van de adellijke familie Grantham. En ook het leven van haar personeel. Journaliste Tialde Hogeveen die ging aanroende weken in Engeland op Downton Abbey tour. Vooral om onderzoek te doen naar de verschillen tussen Nederlandse en Engelse tjenstfammen. Ja, welkom Tialde. Hey, dit boek dat heeft als kreun. Alsjeblieft, mevrouw, ik oer... hoe de Nederlandse tjenstfammen uiteindelijk. Ja. En ja, die beppen die spelen daar een hele belangrijke rol in. En ook het spietige nice juiste dat ze verstoren is. Ze is verstoren. Ja, toch 16 jaar. Ja, zij is de aanleiding dat ik dit boek schreeuwen heb. Dus deze uitsturing is eigenlijk een eerbetoon aan mijn beppen. Ze zeggen altijd heel graag naar Biens. Eigenlijk elke dag. Ja. En ze wist dat ik op televisie kon zoeken. En helaas heeft ze het net misschien kent. Oké. Ja, nou, dat is heftig. Zullen we het gewoon maar hebben over wat je hier in opskreun hebt? Onder over die beppen. En daar hebben we een fragment van. Een fragment van het verhaal van haar leven als tjenstfamke. Ja. Gewapend met het koude water uit de regenton en een spons en leer wreef ze het boerderijstof van het glas. De boerin vertelde haar dagelijks wat er moest gebeuren. Jeltje zag het werk zelf ook goed liggen. Ze had immers al ervaring. Maar klaar was ze nooit, want de boerin zocht altijd naar werk als de arbeid gedaan was. Je kunt wel even de regenton boenen. Je kunt mijn fiets ook nog wel poetsen. Die dikke houten paal op het erf kun je ook nog wel even schoonmaken. Veeg het erf maar aan. Nooit nam de boerin de tijd
om gezellig te kletsen. Ja, dat wie een van haar eerste werkplakken bij een boer in Haskedieken. Hoe oud wie ze toen? Ja, ze weer 14 toen ze er doorgegaan, wie ze 15 denk ik. Wie 15 haar jaar. tweede adres denk ik. En ja. wat een gebeurlijk. Ja. Wat vertelde ze er? Hoe wie het zwier voor haar? Nou, daar ging ik vanuit. Ik denk van, toen dat jaren van 14 jaar de doorruit en een één keer per 2 weken een nachtje naar huis. Het zal zwier wist wezen. Maar dan is het prachtig. De wierde vrouw in, ja. Ja. En nee, nooit. Ik heb al die vrouwen die ik interviewd heb, ik vregen van hier nu nooit zeer voeten, zeer handen, zeer erg. Nooit. Nee, want wat is uiteindelijk die conclusie als dit leest? Want ik Ja. heb toch echt wel begrepen dat er misstanden wien. Dat er wel eens hele rare dingen gebeurden. Ja, nou de conclusie is dat de vrouwen die ik sprutsen heb, die hebben het al je naar hun zin houden. Die zoeken er al je goed op waarom. Dat betekent net dat ze alleen maar goede ervaringen hebben. Hè. Dat fragment wat Craig Vallezen waren, dat blikt het al een beetje uit. Dat wie een werkjouwen, waar ze nooit kleer wie. En ja, Adrie van Brugge, die had in Amsterdam te zinnen bij een Amerikaanse gezin. En die kreeg gewoon te weinig te eten, bijvoorbeeld. Ja. Die ziet van het beetje yield dat ze verzinnen, kocht ze zelf koeken en boter. Om jongste maag te vullen. Ja, maar dan heeft hij dus dit boekskreun Ja. en dan een prachtige verhaal. En dan komt het idee om een soort van Downton Abbey reis te maken. Ja. In die serie draait het vooral lekker om te helpen in die huishouding. Ja. Wat wie eigenlijk die onderzoeksdoel? Ja, ik ben op paarstuurt inderdaad van, zorgens of het op Nederlandse situatie lijkt, of het toch heel erg oors is. En ja, Nederland is toch een heel oorloon. Engeland is een klassenmaatschappij. Dat is het denk ik nog wel. En nou, de vrouwen die ik heb sprutsen, die waren wel wat gelijkwaardiger behandelen. Over het algemeen. Ja, want dat is dus, want hoe heet hij, want dat is krek waarom u tegen Krek waarom, ja. Wat is eigenlijk al je dien? Ik ben naar een aantal filmlocaties geweest. In Bampton, daar is heel veel opname. En de Swan Inn, daar is een scène opname. De meesten die de serie volgen, die weten werd ook hier. En ik ben naar Blenheim Palace geweest. En dat is net, daar heb ik geen opnames geweest. Maar dat nemen ze de Real Downton Abbey, omdat het nog steeds volop in gebruik is. Er werd het een rieke Duke of Marlborough. En die had nog steeds, ja, die had 187 kermislook in zijn huis. En weet ik voor hoeveel hectare tuin eromheen. Dus dat ken het hoor, dat hij een heel huishouden heeft, zelfs in Downton Abbey. En Downton Abbey is bij Highclere Castle opgenomen en dat is net meer in gebruik. Nee. Nou, de herste, wij toch dus misschien wel aardig als wat foto neemt. En dan doen we een soort van de ouderwetse dia-tour terug die reis in. Zullen we beginnen met de eerste dia? Ja. Dan maak je wel even een verslag van, hè? Wat is dit? Oh, die is dit verkeerd om. Ja, wat is dit voor hoes? Nou, daar wennen een vierde nicht wennen daar. En die wie dan eigenlijk wel wat leger in aanzien als de rieke familie. Dit is eigenlijk een pastorie, maar in de serie wennen de rieke nicht daar. Oké, via de klik. Zullen we hem terug klikken? Ja, klik maar terug. Ja, dit is in Bampton hebben ze een heel schattig bezoekerscentrum. En dat wordt dan bemand terug. Ja, dat is een heel oud vrouwtje, dat kan je net zien. Maar die zitten dan in een dij per mannen en dat wordt dan elke dag bemand terug oude vrijwilligers. En ze zei Downton Abbey saved Bampton. En dat is, het dorp werd het al hier dus ja, dat is een heel mooi historisch dorpje. En dat is reddend terug Bampton, zei ze. Dat kennelijk loopt het zoveel toerisme dat ze op de kaart staan en dingen kunnen restaureren. Oké, we klikken alweer even terug. Ja, dit is een borkerij. Daar is ik een belangrijke scène geweest. Er is een bandje. Een van de adellijke dochters die rekkert zwanger en ze weer net trouwd. Dus dat weer natuurlijk een schande in die tijd. Dat, ja. Ja. Dus dat bandje dat brengt ze onder bij een pachter in de buurt. En dat weer deze borkerij. Oké, klik. Gaat hij weer terug? Klik. Ja, dit is upstairs, downstairs. Dit is downstairs. De vrouwen die werken natuurlijk een protte in de keuken. Dit is wat eigenlijk gebeurde, hè? Waar de verhalen winnen van die helpers. Downton Abbey. En ik van de vrouwen die ik interviewd heb, die stonden ik in de keuken. Ja. Hey, en als nou dit die heeft in, want er komt uiteindelijk, dit is prachtig. Blenheim Palace. Ja. Dit is, wat ik zei. Dit is wat je zien wil, dat je naar je Engeland gaat. Ik kan me haast niet voorstellen dat 180 kermis binnen. Ik denk meer. Hey, maar dit is dus een reisverslag. Het komt in de gooi in Eemlander, want de Wennesterren in die omkrieten. Ja. Maar wat is dan uiteindelijk de conclusie als je naar de overeenkomsten zocht hast? Ja, wat ik zeg, het is een klassenmaatschappij en huispersoneel is de volle bewoner. Ik ben zelf ook au pair geweest in Engeland. En ik ben met een hele leuke zin terug te komen, een theatergezin.
En als het is zo'n klassenmaatschappij die dan wat vrijs is maar normaal sprutsen komt bij mensen die we niet financiële hart van de stad. Daar heb ik een tiertje werken. En dan vreeg het zijn vrouw die dan net werkt, maar wel mij dan in Sienstedt. Would you mind doing some ironing? Zo is het erg vinden om even te strikken. Even te strikken, ja. Ja, was onderkoeld. En, ja, maar hien we het nou beter hier? Of daar? Dat is eigenlijk het antwoord wat ik van nou, het hing het voor de werkjaren. Mijn beppe hier goed. Mijn beppe kwam uiteindelijk bij een tante terug en daar is het heel goed. Oké, mooi. Ja. Tieren dank voor die verhaal en sterkte de komende tijd. Dank u wel. Oké, heren, tieren dank. Ja, dit weer het alweer voor Joen. Morgen dan hebben we Gim Beent, want dan is op dit plak de finale van de verkiezing van Frieske ondernemer van het jaar. Een live uitzending dus. Van nou een hele mooie Joen verder. De winnaar, de Friese onderneming 2014, is Siers.